Goeiedag, kijkers van Omroep ZVL. We zijn weer beland op de kerstmarkt in Hulst. En het schijnt een hele prachtige kerstmarkt te zijn. Met allerlei standjes en zang enzovoort enzovoort. Ze kunnen er maar geen genoeg van krijgen. We gaan snel kijken. Goeiedag mevrouw. Wat doet u hier op de kerstmarkt? Nou, ik ben van de organisatie en van het bezoekersmanagement namens de ondernemersvereniging. En ja, ik kijk even hoe het allemaal loopt. Vanmorgen om 8 uur waren we hier al om de kraampjes op te bouwen en alles in orde te maken om de deelnemers te ontvangen. En ja, het is natuurlijk een kleine knusse kerstmarkt, dus we hebben natuurlijk zo vol. En dat was echt in oktober zat alles vol. En dan kun je gewoon de rest er rondom organiseren, hè? De artiesten en dat soort dingen. Oké, geniet ervan. Dankjewel. Hoe is het op de kerstmarkt in Hulst? Ja, prachtig, prachtig. Ja, het is een hele mooie kerstmarkt. We zijn hier zo'n een uurtje of zo, denk ik. En we hebben al wat chocolade gekocht. En ja, het is, de kindjes die zijn aan het optreden af en toe. Dat is heel leuk, een rondje door de kerk gedaan. Dus ja, echt, we hebben het naar ons zin. Een glasje gluwijn zit er al in. Nou, geniet er nog van, hè? Ja, dankjewel. Goeiedag, wat heeft u in de aanbieding? Goedemiddag. Wij gaan elk jaar met onze club richting Soissons. Dan gaan we champagne halen voor het goede doel. Dus we hebben de Brut, de Millisime en de Rosé. En dan gaat alles naar het goede doel. En dit jaar is dat Stichting Hanna. En daar steunen we familie van stilgeboren kindjes. En hoe kiest u het goede doel? Wij zoeken wel naar iets in de buurt. Ja, vorig jaar was er bijvoorbeeld een speeltoestel bij het ziekenhuis in Terneuzen voor de jeugdafdeling. Dus vaak wel plaatsgebonden hier in de buurt. Vinden we belangrijk. Ja. Ik hoop dat je veel verkoopt en dank je wel. Dankjewel, graag gedaan. Goeiedag, wat doen jullie hier op de kerstmarkt in Hulst? Een beetje rondlopen, de mensen wat van maken. Zoals mevrouw al zegt, hartstikke leuk eigenlijk van dat we het samen kunnen doen. En hoe komt het dat jullie zulke mooie kleding aan hebben? Een beetje op verzoek. We zijn gevraagd door de organisatie. Ze zochten mensen die in Dickens-stijl wouden komen. Dus bij deze. Ja. Heeft we daar gehoor aan. Veel plezier nog. Goedemiddag, lekker aan het winkelen op de kerstmarkt? Ja, even genieten hè. Het is prachtig weer, een mooie zondag, dus wat wil je nog meer? Het is erg druk, maar wel leuk. En ga je nog iets kopen? Denk het niet. Het is gewoon niet te overzien. Je komt bijna niet bij de kraam omdat het zo druk is. Maar het is wel heel leuk dat dit initiatief er is. Ja, super. Lekker genieten vanmiddag. Dat komt helemaal goed. En fijne feestdagen. Goeiedag mevrouw, wat vindt u van de kerstmarkt? Ik vind het hier heel leuk. Lekkere dingen, alles mooi versierd. Echt tof, heel tof. Ja. Je moet niet gaan verder zoeken. Hier vind je alles hier in Hulst. Het is heel prachtig. Ja. Leuk. Veel plezier vanmiddag nog, hè? Dank u wel, dag. Oké, wat heb je zoal?
we hebben hier eigenlijk een combinatie van wintercocktails, dus warme cocktails of mocktails. En we hebben 1 koude, dat is de Porn San Martini. Dat is een van de meest bekende cocktails op dit moment. Maar die maken wij met witte chocoladelikeur, dan wordt hij wat voller. En wat romiger, dat is een beetje meer kerstdagen. En onze absolute favoriet is een mocktail en een cocktail, dat is warme appelsap. Ruik maar eventjes. Dat is warme appelsap met kaneel en allerlei kruiden zoals kruidnagel. En daar doen we of een alcoholvrije amaretto in, of we doen daar een klein beetje Carantetres in. En dan met slagroom en kaneelsuiker en zo. Echt heel leuk. Wauw, lekker. Dankjewel. Goeiedag mevrouw, wat doet u op de kerstmarkt? We komen eens de sfeer opsnuiven. Wij hadden het nog nooit gedaan en daarmee kwamen we eens kijken. En nu? Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde. Zo met vrienden mee, de kerstmarkt. Ja. En de mannen zijn er ook bij, zie ik? Ja, we moesten wel mee. Wij mogen mee. Wij mogen mee. Ja. En u moest mee? Ja, ik moest mee. En bevallen toch een beetje? Maar absoluut. Dankjewel. Dank u wel. Goeiedag. U ziet er prachtig uit. Wat doet u op de kerstmarkt op dit moment? Ik ben zoals bekend de kerstkoningin, de sneeuwkoningin. Ik kom ieder jaar vanuit het hoge noorden naar Hulst. En ik stond altijd bij de wensboom, waar mensen via een kerstbal een wens in mochten hangen. En nou dit jaar hebben we wat anders verzonnen. Dus ik deel lekkers uit aan de kinderen. Eigen gemaakte kerstboompjes, eigen gebakken koekjes en natuurlijk de candy cane. Heb je al veel contact gehad met de kleintjes? Oh, ongelooflijk veel. Ik denk toch wel al, als ik zo kijk naar mijn mandje, wat ik steeds moet bijvullen, denk ik toch wel door de 100 al. Want het is gezellig druk. Enorm. Leuk. Heel leuk. Geniet ervan hè, om nog veel te geven. Dankjewel. Hele fijne dagen. En natuurlijk voor iedereen alle goeds voor 2026.